nieuwe Hot Wheels video. Voordat jullie klaar zijn met kijken, moeten jullie even liken en subscriben. Nou, dit is een Hot Wheels video, heb ik vandaag gekocht. En ik ga ze nu laten zien. Let's go! De eerste is de Morris Mini. Heb ik uit de Kruidvat. Niet echt duur. Super schattig. Echt wel. Ik ga het uitpakken. Okay. En hier is mijn auto. Zo, het is wel heel klein. Goeie peper aan de side. Hier bovenop het dak. Onder zwart. Naar de volgende auto. Niet veel, dus de laatste auto. Weet ik, het is raar. Heet de Fangula. Oké, heb ik het gepakt. Dat ook. Dit is denk ik een van mijn favorieten nu. Nou, hier is de auto. Onderkant en de achterkant. Okay. Nou, dit waren de enige auto's. 2 enige auto's. Nee. Nou, doei. En nog subscriben. Wacht, ik heb nog 1 mattie. Heet Springer. Ik kan dingen springen. Zo. Nou, dit waren de 3 auto's. Oké. Dan vergeet niet te liken, hè. Zoals ik zei. Ciao.